vind ik dan. En... notenbalk. Wat wij eigenlijk... Goedemorgen. Goedemorgen. Hallo. Hey. Hallo. Hi. Ik gewoon even in dit vakje stonden. Is dat goed? Ja, dat is helemaal prima. Ja? Ja. Sharon. Ja. Ja, nee, ik ga 50%. Nou ja, ik ga ervan uit dat Marianne de mam is. Dat klopt. Theo de pap. Dat klopt. En dan heb ik 50% kans. Ja. En Cindy is die jongere zus. Die is jongere zus. Ja, want dan komt die in de... Ja, en de lien. onderaan de... Onderaan in de lien. Ja. Hey, waarom het schilderspaletje? Mijn pap die is schilder. Hoe schilder? Gewoon geen kunstschilder of zo, maar... Oké, ja. dus die heeft zelf het hoes gedaan? Nee, het zelf het hoes geschilderd, ja. Alles wat ze zuist, dat heeft hij zelf gedaan. Wat voor kleur had je het hoes dan Iers? Het was hier gewoon groene steen. Okay. Ja. Ja. Oh, daar is mam zeker wel blij mee, of niet? Daar is mam heel blij mee dat Nou, pap er dan vaak huurt ze namelijk ook dat mannen die een bepaald beroep hebben, toest de dingen juist als laatste doen. Dat klopt. Ja, als het op schilderen aankomt wel, ja. Oké. Ja. Maar ja, uiteindelijk ja. is het dan toch gebeurd. Ja. Sharon, wat doe je Ja. toes? Ik ben toe aan het werk nu. Ah. Ja, ik ga registratie bijwerken. En ik ben maatschappelijk werker in Venlo. Interessant. In Venlo. En ja, dan moest ook, als de cliënten hebben gesproken, moesten dat allemaal vastleggen in het systeem. Dus dat, ja. Hoe lang doe je dit werk al? Nou, ik ben in 2019 ben ik afgestudeerd. Dan heb ik eerst een tijdje in Ergens Hangers gewerkt. En nu werk ik sinds april 2020, dus april vorig jaar, werk ik in Venlo. In de Ja. stad? In de stad, ja. Met wat voor doelgroepen werkst je? Van alles en nog gaat. Dat is echt van jong tot oud. Ja, van alles. En dan echt in de loopgraven, echt bij mensen toes, Bij mensen toes, ja. Ja, ook daar op kantoor bij ons. maar ook gezinnen met bepaalde problematiek en zo wordt zich dan... dat, ja. Gezinsondersteuning doe ik ook nog een stukje. Dus eerst ondersteunen met ja, lichte opvoedvragen normaal. Niet die hele heftige vragen, maar vooral preventief. Preventief? Preventief, Ja. Ja. Noemen ze dat ook wel forensisch, Duk? Ja, voorliggend veld. Ja. Ja. Hey, enorm boeiend. Ja. Liek me dat. Ja. Moet ik vragen wie je altijd stik bent? Ik weer volgende week 24. 24. Ja. Want, Sharon, heb je moeite gehad om die weg te vinden? In de zin van, wat wil ik eigenlijk? Of was dat bij dich al heel snel duidelijk? Dat was eigenlijk al heel snel duidelijk wat ik wil gaan doen. Ik heb op Sint-Duirsla gezeten in Heur. En dan moesten ze in HAVO 3 moesten dan van die beroepskeuzetest gaan maken. En daar kwam al redelijk snel naar voren dat ik iets met mensen moest gaan doen. Iets ja, op sociaal vlak. En toen dan komen er altijd een paar beroepsopties naar voren. En op nummer 1 stond toen dat ik iets in de begrafenisondernemingswereld was gaan doen. Ik denk, ja, dat zie ik niet echt zitten. Als jonge meid van, ja, best dan 15, 16 als ze dat maar invullen. Maar dan ga je er eens dieper over nadenken van, ja, wat is er allemaal nog meer in dat wereldje, zeg maar. En toen ben ik social work gaan doen in Sittard op Zuid. En ja, toen ben ik eigenlijk zo een beetje in het maatschappelijk werkprofiel gerold. Ik ga even proberen dan even een profieltje van dich te maken. Hè? Want er is zelf nou al iets over die profielkeuze op school. Maar is je bijvoorbeeld bij de scouting of zo gezeten? Of bij de jeugdclub? Of nee, in de leiding? Of... Ja, ik doe niet wel in Ettervoort zit ik in de leiding van de jeugdraad. Suze. Dus ja, dat wel, ja. Ja. Dus wat, carnavalliefhebber? Ook, jawel. Ja. Ja, anders duist zoiets niet. Nee, dat klopt. Nee.
ja. Dus de best ook al echt bezig met de jeugd Met de van jeugd. dorp. Ja, jeugd heeft de toekomst. Ja, en zeker hier in Ittervoort dan. Ja, qua verenigingen is er niet bijster veel. En de jeugdraad is dus even goed. De klassen die werden steeds kleiner. Dus ja, ook steeds minder aanmeldingen. Om dan toch proberen om daar van te maken voor de jeugd hier. Ja. Ja. Maar ja, wel mooi dat ze op die bijna 24e Ja. toch wel in de gaten heerst van dat het behouden moet blijven voor dorp. Ja, dat is belangrijk. Nee, maar ook dat de jongeren dat doen. En niet Ja. dat werd wel druk zien, ook bij de jeugdraad zien al mensen die zelf ook kinderen hebben. Hè? Ja. Maar nu is het echt, echt We jeugdig zitten nu elan. met 3 man en een jeugdleiding. En ook nog jonge mensen. Dus, Lep ze dan ook met de vastelovende zo met evenementen zelf met een muts op rond? Nou, dat valt wel mee. Ik heb wel... ik doe een keer schminken zelf. Dus en papa en mam die hebben altijd optocht gelopen. En Cindy ook dan. En dan was ik degene wat dat die hele groep geschminkt. En waarom lep ze gaan op tocht? Ja, ik heb hem wel een paar keer meegelopen met de groep. En dan gewoon ze in Kooltum en in Mazeik ook. Die half vaste stoet gewoon ze dan ook lopen. Ja. En dan loop ik zelf ook wel mee. Ja, Ja, hier giet er dan gouden grens over, hè? Ja, ja. Wat is er anders in Bels met de vastelovende als hij? Ja, dit is in Bels vooral de halfvaste stoet wat wij dan lopen. En dan gaat eerst een reclamestoet eraan voor Verhaaf. En dan doe je dan allemaal... maak je reclame. Dus door is de halfvaste groter als hij, hè? Ja, en vooral in Kotem als ze daar komen, ja, dat is niet normaal wat ze daar allemaal gooien. De voetballen en alles, dat gaat allemaal de straat op. Dan mogen ze een keer gewoon kijken. Ja. Ja, want dat klinkt een beetje als Duitse taferelen, wat die allemaal gooien. Complete dozen bonbons en weet ik wat allemaal. En, ja, dat is... toevallig matchtijd nou op de... Want dat was eigenlijk de trick. Oh, de hond is wakker geworden. Ja. Die loopt zo lekker in het sunken voor Pampus. Ja. We waren eigenlijk op zoek naar een vrolijke noot. En het voort, dat is gelukt. Maar wat voor notenbalkje is dat? Is dat een bepaald deuntje? Ja, dat is van de Bee Gees. Dan ben ik al, dan weer ik al blij. Zeggen, dat is How Deep Is Your Love, de eerste regel daarvan. Want mam, Frank. Heb ik niet gezien. Mam die heeft altijd keyboard gespeeld. En dat hinkt er volgens mij al vanavond dat ze hier wonen. Hé, maar Frank, daar weet ook wel warm van, of niet? Van dat liedje, van de Bee Gees. Ja, Frank heeft een muzikaal duo. En dat is wel een beetje denk ik wel het repertoire, of niet, Frank? Ja. Wat vindt ze zelf van dat liedje? Heel schoon. Ja, hè? Ja. Vind ik ook wel weer mooi. Dat is wel dat die jongere generatie ook van die oude muziek ik ben sowieso vooral van de oudere muziek. Ja, vertel. Ja, jaren 80, jaren 70, dat is van mijn struitje. Ja, wat reizen ze wel dan? Ja, van alles. Duran, David Bowie, Bruce Springsteen. Ja, dat vind ik wel CCR, van alles. CCR? Ja, ook. Heb je hem al eens live gezien? John Fogerty? Ja. Op Bospop? Ja, kijk. Ja. Ja, daar is dus ongeveer kind aan hoes. Ja, dat hebben we volgens mij al 2 keer gezien. Ja. Nou, dan kan het zien dat we in hetzelfde publiek stonden toen. Ja. Ik klink nog net zoals vroeger, hè? Ja. En de man is dik in de 70, geloof ik. Ja, dat deed er goed. Heb ze dat dan ook een beetje van papa en mam vroeger gehuurd in de auto of zo? De cassettebandjes? Ja, hier sluit altijd muziek aan. We hebben hier altijd, we hebben van die boxen. En, van die boxen? Ja, van die Sonos boxen. Die waar ze dan vanavond in de telefoon makkelijk aan kunt zetten. Kijk. Dus onder het afwassen of gaat altijd muziek aan. Mam heeft altijd radio aanstaan. Of zelf iets in een liedje gemaakt. Ja. Dus, ja. Tot slot nog heel even terug naar die werk. Ja. Het lijkt me een enorme uitdaging in die werk, als ze bijvoorbeeld met gezinsproblematiek te maken krijgt en de best
in zo'n huis dat ze enorm die best moest doen om niet belerend over te komen. Dus dat ze zei het net zelf al, hè? Heel duidelijk adviserend en niet belerend. In de zin van dat ze zegt wat ze moeten doen, maar dat lijkt me altijd wel een soort van evenwichtskoortje. Ja, mensen zien natuurlijk zelf ze weten zelf wie hun eigen situatie eruit ziet en wat ze al geprobeerd hebben en wat nog niet. En zeker als het om kinderen gaat. Als ouder kent ze hun eigen kind het best. En dan kan ik wel met allerlei adviezen komen, maar ja, ze zullen het toch zelf moeten doen. Ja. Vind ik dat is mooi om mee te eindigen. Ja. Dankjewel. Nou.